Oké, goedemiddag beste mensen. We zijn hier op een andere locatie in Bladel bij stal Splithof. We gaan starten. We hebben hier 13 paarden in de catalogus. Er zijn een paar afmeldingen, de nummers 1, de nummers 7 en 9. Dus we gaan starten met nummer 2. Good afternoon, ladies and gentlemen abroad. We are at the new location occurring at stal Splithof. We are in the catalog are 13 horses. The number 1, 7 and 9 are absent. So we're going to start with number 2.
Oké, vullen nummer 2. Vullen dat goed rastype heeft, mooi hoofdje erop heeft, ook een verticale hals. We hadden graag iets meer lengte gezien in de hals. En de bouw goed schouder erin. De rug kon een fractie sterker zijn. Hij is wel evenredig gebouwd. Beenwerk heeft goede hardheid, is iets toontredend van voor. En de stap is die ruim en een goede tak erin, mocht hij iets meer kracht hebben. En een draf is hij ook lichtvoetig, veel houding. We hadden graag toch iets meer ruimte gezien en iets meer kracht, maar wel veel balans erin. Dus overal krijgt hij een tweede premie. Horse number 2 is a nice racial type, nice noble head. The neck could have more length. The conformation, a good shoulder. The back is a little bit weak. The quality of the legs is good. He's a little bit doing in the front leg. The walk is a good reach and a good cadence. Could have a little bit more power. And the trot has a nice attitude, light-feeded. Could have a little bit more reach and a little bit more power. So overall, a second premium.
Paard nummer 3. Paard dat ook goed in het rastype staat. Veel front toont, een voldoende springend hoofd. In de bouw hadden we toch de middenhand graag iets sterker gezien. Hij is wel goed ontwikkeld. Ook ietsjes neerwaarts beenwerk. Een fractie gehoekt in het achterbeen. De kogeltjes zijn iets rond. Hij stapt wel mooi actief. Ook vlijtige stap. In de draf maakt hij wel wat houding. Heeft hij voldoende ruimte. Maar hadden we toch graag iets meer kracht gezien in het achterbeen. De totaliteit krijgt hij ook een goede type en een goede stap. Een tweede premie. Horse number 3. Nice racial type. Nice offstanding neck. The head is noble. The conformation, we like to see him stronger in the middle section. The quality of the leg is a little bit sickle-hocked in the hind leg. The joints, the cannon joints are a little bit overfilled. The walk is active and a good rhythm. The trot is also a good reach. We like to see a little bit more power from behind. So overall, the second premium.
altijd. Ja, dat is, ik wil dat ik bij de verkeerde ben. Mensen zeggen, wat moet ik ermee doen? Ik zeg, een wilgrond. Heeft heel veel goed zwart. Dus moet ik iets bij het onverwante blijven. Dus. Goed zo, ja, door. Loslaat. Super. Goed zo. Goed zo. Door. Door. Goed zo. Doordraaien. Door. Goed zo. Paard nummer 4, de rubriek 5, de 4 jaar en oudere veulenboek merries. Eerste paard, nummer 4. Paard dat voldoende rastype staat, een goed gevormde hals heeft. Het hoofd is voldoende sprekend, dus iets lang. En de bouw misschien neerwaarts gebouwd. Hij kon ook sterker zijn in de rug. Het beenwerk is wat rechtgesteld in het achterbeen. Kon ook iets harder in de benen zijn. De stap heeft hij voldoende ruimte. Dan moet hij toch iets kordater ondertreden. Iets meer kracht en ook iets meer buiging in het spronggewricht tonen. In een draf heeft hij ook voldoende ruimte. Maar blijft hij toch ook op een voorhand en misten we de draging. In totaliteit wordt het paard opgenomen in het stamboek zonder premie. Horse number 4. Sufficient racial type, nice outstanding and shaped neck. The head is a little bit long. The conformation is built downhill, it could be stronger in the top line. Quality of the legs is sufficient, it's straight in the hind leg. The walk is reach is good enough, should be more active in the hind leg. The trot has also good enough reach, but
We like to see more balance and more carrying his body uphill. So overall taken in the stud book without preemie.
Hey, hey. Paard nummer 6. Een langgelijnde merrie. Ook goed rastype. Royale hals erop. Mocht iets meer kap hebben. Al sprekend hoofd. Een goede bovenlijn erin. Beenwerk. Met name het rechterachter spronggewricht hadden we graag anders gebouwd gezien. In de stap heeft hij wel wat moeite met de regelmaat. In een draf. De eerste ronde had hij ook wat moeite met de balans. En de tweede ronde kwam hij iets beter tot zijn recht. Kreeg wat meer ruimte erin. En iets meer kracht. Maar gezien de bouw van het spronggewricht kunnen we dit paard vandaag helaas niet opnemen. Horse number 6. Nice visual type. Long off-standing neck. Could be a little bit more arched. The conformation long lined, good top line. The quality of the legs, the hock, the right hind leg is not correct build. The walk is difficulties with the regularity. The trot, the beginning was lacking the balance. At the end it was a little bit better, but because of the conformation of the hind hock, we cannot take him in the stud book.
Oké, de rubriek 5, de 4 jaar en oudere veulenboekers. In de catalogus staan 4 paarden. Nummer 7 was afwezig. Nummer 4 is opgenomen in het stamboek. 6 hebben we niet kunnen opnemen. En nummer 5 is terug voor premiering. Een paard dat goed in het rastype staat, mooie voorhand heeft. Het hoofd hadden we graag iets meer sprekend gezien. Verder correct gebouwd is, voldoende sterke bovenlijn, ook evenredig gebouwd. Het beenwerk is voldoende hardheid, vrij gehoekt in de achterbeen. De stap heeft die voldoende ruimte. Hadden we graag iets meer souplesse gezien. De draf maakt hij goede ruimte, heeft hij voldoende kracht in het achterbeen. Mocht u het voorbeen nog net iets meer uitleggen en iets meer reizen. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hoge waardering moet toch de stap iets beter zijn, ook het beenwerk. Horse number 5, nice racial type, nice offstanding forehand. The head is a little bit long. The conformation is long line to good top line. The quality of the legs is sufficient. Is sickled hocked in a hind leg. The walk to reach is sufficient. Could have a little bit more suppleness. The trot, a powerful hind leg, good enough balance. Could rise a little bit more on the forehand. So overall, a 3rd premie.
Oké, uitslag van de rubriek 6, de 3-jarige Veulenboekmerries voor opname. We hebben hier nummer 8 in de baan. Dus nummer 9 was afwezig, dus dat is alleen deze deelnemer. Paard dat iets luxere uitstraling mocht hebben. Het hoofd mocht wat meer sprekend zijn. Heeft wel een mooie verticale hals erop staan. En de bouw goed schouder. We missen toch de aansluitingen in de rug en in de lenden. Kruis heeft voldoende lengte, maar is wel hallend. Beenwerk is voldoende hardheid. Iets gehoekt in de achterbeen. Hij is ook een beetje laag in de verzen in de voorbenen. De stap, dan mis je toch een beetje de kracht en het moeite met de tact. En een draf waardeert hij zich wel op. Heeft hij goede ruimte, heeft hij goede balans erin. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek. Voor een hoge waardering moet de stap toch overtuigender zijn. Horse number 8. Sufficient and racial type. We like to see a more noble head. The conformation, good shoulder. The top line is sunken. The croup is sloping. The quality of the legs is good. There's a little bit sickled hog in the hind leg. A little bit low in the hoofs. The walk needs more power and more rhythm. The trot is good, nice reach and a good balance. So overall take that in the stud without premium. For a higher qualification you need a better walk and a better conformation.
te gek, niet te gek.
Hey. Paard nummer 11. Paard dat goed in het rastype staat, lange halsrop heeft. Het hoofd kan iets sprekender zijn. In de bouw correct gebouwd, goede romprichting, sterke bovenlijn. Het beenwerk hadden we graag iets meer kwaliteit gezien in het achterbeen. De stap heeft hij toch wel moeite met de regelmaat. En ook mist hij de kracht. Ook in de draf is hij een beetje zoekend naar de juiste balans. Heeft hij wel voldoende kracht. Dit paard is stamboek en blijft stamboek. Horse number 11. Nice racial type. Good long neck. Conformation, a good body line, also a strong top line. Like to see more quality in the hind legs. The walk, he has had troubles with the regularity. The trot is powerful enough, but he should have more balance. He's already stud book and stays in the stud book without premium.
met een ketting erachter. Ja, die zit erachter. Open zijn, open. Ja. Doorloop. Paard nummer 12, paard dat voldoende trastype staat. Een mooi gevormde hals, wel wat zware hals. Mooi behang erop, hoofd is ook voldoende sprekend. En de bouw verder wel voldoende correct. We hadden graag iets meer langer gelijnd gezien en ook iets hoogbeniger. Beenwerk heeft voldoende hardheid, is iets gehoekt in het achterbeen. Ook iets week in koten van voor. De stap is hier ruim en actief. Met een goede tred. De draf mist hij eigenlijk de draging en de balans. Dan wordt hij een beetje loperig. Gaat hij op een voorhand duiken. Dit paard blijft vandaag stamboek. Van hoge waardering moet de draf en het beenwerk hoger scoren. Horse number 12. Nice racial type. Nice outstanding neck. A little bit heavy neck. The conformation correct, but we like to see more long lined, also more length in the legs. The quality of the legs is good. There's a little bit sickle hogged in the hind leg, also a little bit weak in the pastern. There's an active and a good reach of the walk. The trot, you like to see more balance and more power from behind, so he has some more flotation. Today, the stud book without preemie. For higher qualification, you have to have a better trot and more quality in the legs.
Oké, rubriek 7, de stamboekmerries. We hebben hier 4 paarden gekeurd. De nummers 11 en 12 zijn niet geprimeerd, blijven stamboek. Nummer 10 en 13 hebben we terug voor primering. Op de tweede plaats nummer 13. Een paard dat goed in het rastype staat. Mooie royale voorhand heeft. Ook veel behang erop heeft. Mooi edel hoofd erop heeft. Een bouw ook correct gebouwd. Een goede romprichting. Lang voorbeen erin. Zoals we graag zien. Mocht misschien iets langelijnder zijn. Maar wel mooi gesloten bovenlijn erop. Beenwerk. Heeft hij voldoende kwaliteit. Hij is iets gehoekt in het achterbeen. Ook een beetje fractieweek gekoord. De stap is ruim en heeft een goede takt, maar missen we toch iets de kracht. Ook in de draf voldoende ruimte, maar hadden we graag iets meer dragend achterbeen gezien. Gezien zijn goede bouw en goede type wordt het vandaag stamboek mijn derde premie. Horse nummer 13, nice racial type, nice offstanding neck and lots of manes, good conformation, good body line, strong top line, quality of the legs is sufficient, a little bit sickle hogged in the hind leg. The walk has a good reach and a good rhythm, but could have more power. Also the trot could have a little bit more carry and hind leg under the body, so today a third premie. Dan op de eerste plaats nummer 10. Een lange lijn de merrie. Goede schouder, ook goed kruis erin. De rug op de bovenlijn kon iets meer bespierd zijn, iets meer gesloten. Ook een type, een lange hals erop. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Iets stijl gekoten in de voorbenen. Het stapt met een goede ruimte en een goede takt. En vooral in een draf waardeert deze merrie zich op. Gaat hij mooi opwaarts met een goed dragend achterbeen. Dit paard wordt vandaag stamboek gestart met een tweede premie. Horse number 10. Nice long lined horse. Good racial type, long neck. The head could be a little bit nobler. Good sufficient quality in the legs. He has a good walk with a good reach and good rhythm. Also good trot with the going uphill and bringing his hind leg good on the body. So she becomes a star with the second premie. Oké, beste mensen, dit was het voor vandaag. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. We sluiten af nog met een ereronde met mooie stermerrie. En tot de volgende keer. Oké, for the people abroad, thank you for watching the live stream. We hope you enjoyed the curing. Now we end with the presentation of a nice star mare. Thank you and see you later.